Een sneuwe boel voor de 1200 deelnemers van de winterfiets Alvesterde-tocht. De organisatie had aan het begin van de middag besloten om bij de tocht op te houden. De geld en het minderwaar binnen reden voor het besluit. Samen met de organisatie hebben we inderdaad besloten, jongens, dit kan niet. Want er zijn gewoon te veel mensen en onderkoeling is gewoon een rotgevoel. Ja, je hebt het gewoon niet door. Kan je door begrijpen dat de organisatie zei stoppen? Jawel, want je praat over 1500 mensen. En nou, niet iedereen is een pikkel, dat denkt iedereen wel. En het is wind en het weer, dat maakt het koud. En als je de juiste kleding niet hebt, ja, dan heb je al heel snel onderkoelingsverschijnselen. Hoe koud is het? Nou, valt eigenlijk best wel mooi. Ja, we zijn er wel op kleid, dus hoop laagjes aan. Maar ja, ik snap het wel van de organisatie. Hier dat er meestal onderkoeld weer en zo. Dus ja, het is jammer, we hier het ons wel hellen. Dus, We hebben in ieder geval Franeker gehaald. Het is jammer, maar het is niet anders. Deze stiert er nog op? Deze stiert er nog op, maar we zetten wel even erop. We jouwen het moord nog net op. In Wals het weer een heleboel mensen. De koeters zijn weer helemaal onderkoeld. En daar kan ik me wel wat voorstellen. Ja. En er weer een Stavoren en ik al mensen. Die zeiden, ja, hij zei, zo fietsen altijd. Maar ja, het is geen zomerige fiets zelf tegen de dag. Sommigen hadden het onderschat. Ja, sommigen wel. Ja. Ik denk een grote groep mensen heeft het onderschat. Eén, ik denk de afstand. Het is natuurlijk een heel eind, die 11 steden. En twee, de temperatuur. Want het is natuurlijk maar een graad of 3, 4. En dan de wind erbij en dan die koude bij en de hele dag regen. Ik denk dat heel veel mensen toch onderschatten. Absoluut, ja. Van de morgen lieken er nog neer aan de hoorn. Om stipt zo'n uur gaat de officiële Alvesterde dooriepen. En maaien de fietsers los met haar winterse tocht. Wat is je verwachting van Jood? Nou, gewoon helly, hè? Ja. We beginnen gewoon voor met z'n twaalf en met z'n allen, ja. Dus ja, ik heb er gewoon zin in. Maar in mijn oude we hebben wel trainen, dus wat dat dan gaat, maar het wel lukken. Waarom doe je in vredesnaam mooi? Ja, uitdagings. Ja, gewoon uitdagingen. We gaan met een ploegje. En nou ja, we zien je altijd wel wat uitdagingen. Dus ik hoop dat het lukt. Bij de eerste stempelpost in Snits komen er nog eens 250 deelnemers bij. Zij doggen alleen nog het zuidelijkste pad van de tocht, een goeie 90 kilometer. De organisatie houdt de deelnemers intussen extra in de gaten in verband met mogelijke onderkwolling. Maar aan het begin van de middag wordt duidelijk dat de tocht stilline worden moet.